Welkom allemaal bij de opening, de heropening van onze kattendans. Ja, leuk dat jullie er allemaal zijn. Ik heb hier een hele speech voorbereid. Ik ben benieuwd of het allemaal goed gaat, we gaan het zien. Maar ja, de kattendans, wat is de kattendans voor ons? Ja, dus het gemeenschaphuis hier natuurlijk van Kern het Hof. Met vele verenigingen, waaronder bijvoorbeeld de Harmonie die hier huisvesten. En andere verenigingen dus. Wat zijn nou voor jou de meest opmerkelijke dingen rond deze kattendans? Wat ik heel trots op ben, is vooral de ruimtes. Hè. Dus het is allemaal ruimer geworden. Het was echt wel allemaal helemaal uitgeleefd. Omdat het zo druk bezet gemeenschapshuis en theater is. Hè. Dus echt de ruimte vind ik echt het meest opmerkelijk. Elke ruimte is verbeterd. Hoe komt het toch dat men een architect uit Eindhoven voor zo'n project kiest? Wij hebben als Diederen Dirks de verbouwing gedaan van de ploeg in Bergijk. Een aantal jaar geleden, ik denk zo'n 5 jaar geleden. En dat was een groot succes, denk ik. Tenminste, als ik Bruns daarover hoor, dat is best wel een goede samenwerking geweest. En dat was denk ik wel een beginpunt voor de samenwerking. Ze hebben ook samen met projectbureau Franken gedaan destijds. En toen hier die vraag ontstond van wat gaan we hier doen, werden wij ook uitgenodigd om onze visie te laten zien. Dat heeft mijn collega Rob Meurders gedaan en daardoor zijn we geselecteerd. En wij zijn denk ik, wat ons wel geschikt maakt, is dat wij heel erg gedreven zijn in het restaureren en verbouwen van gebouwen, complexe opgaves. En toch zoeken daarin naar een frisse aanpak. En dat dan binnen budget, dat, wat natuurlijk ook altijd een uitdaging is om te kijken hoe je met het geld het maximaal uit kan halen. Ja, ik ben natuurlijk super blij en trots dat die kattendans weer open is. Maar vooral dat die altijd zo vol zit met al onze verenigingen. En ook nog met theatervoorstellingen. Maar bijvoorbeeld ook theatervoorstellingen van verenigingen. Dus ja, super blij en trots dat het nu eindelijk klaar is. En het is, u ziet het, de trap is weg uit het midden. Het is eigenlijk allemaal veel logischer geworden. Dus het is altijd zo'n gevalletje van hoe deden we dat vroeger toen we al die zalen nog niet hadden en die trap daar nog zat. Wordt u daar nou in gekend of is het allemaal dat u zegt, nee, dat is de wethouder en met zijn werkgroep? Ja, dat is de wethouder met zijn werkgroep, tuurlijk. Maar het college neemt ook een besluit. Hè. De gemeenteraad heeft natuurlijk het belangrijkste besluit genomen om het allemaal goed te keuren. Dus komt ook wel langs het college en dan kijk je wel naar zulke tekeningen. Maar het is echt wel Stef Luiten geweest die dit binnen het college heeft getrokken. Ja. En ik vind het heel knap, daar was hij ook heel trots op, hè, binnen de planningen en binnen de financiële verhalen. Ja, zeker 2022. We weten wat er met al die aanneemprijzen is gebeurd. Dat is allemaal ontploft. En als je dan toch zo'n project af kan leveren van zo'n bedrag binnen het budget. Ja, dat is gewoon ongelooflijk. En ook binnen de tijd. Maar we hebben dat ook wel gewoon aan het hele team te danken. Die steeds heeft gezocht naar oplossingen. Gekeken van dit is niet te leveren. Kunnen we dan wat anders doen? Heeft de architect ook in meegedacht. Dus dat is super fijn. Ja, en binnen de financiële planning en binnen de tijdsplanning. Ja. Dat is toch ook allemaal mooi? Ja, daar ben ik kei trots op dat wij gewoon binnen budget, binnen tijdsplanning hebben gedaan in deze tijden. Maar dat komt gewoon als je een goed team hebt, dan lukt dat. Daar ga ik toch even op in, want kunnen misschien anderen van leren. Want overal worden budgetten overschreden en hier toch niet? Ja, dat heet samenwerken. Samenwerken, daar gaat het om. En in plaats van met elkaar proberen zoveel mogelijk te verdienen, nee, samen naar een bepaald doel te werken. En ik denk dat dat het verschil is. Samenwerken, dat is het verschil. Maar is dat goedkoper dan? Of hoe werkt dat dan? Hoe moet dat zien? Daar hoort ook soms elkaar aanspreken op bepaalde zaken die net niet kunnen. En als je uiteindelijk die discussie goed met elkaar voert in vertrouwen, dan kom je wel samen tot een bepaald einddoel. Want anders dan schiet het al helemaal ergens aan het begin uit de bocht en dan kom je er nooit. Even heel populair gezet, hoe gooi je die frisse aanpak in een stukje renovatie? Wat wij gedaan hebben hier is eerst begrijpen hoe het gebouw opgebouwd is. Snappen van hoe kan je nou daarop op aangrijpen. En dit gebouw, dat was wat best wel ingewikkeld was, is eigenlijk ontworpen voor 30.000 personen. We hebben gezegd, we moeten alles een beetje oprekken. Maar hoe ga je nou oprekken in een bestaand gebouw? Dus je moet overal net ietsje meer bijzetten. En dat vraagt ook ja, toch wel radicale aanpak. Want het plafond, hier hing eerst een plafond in. Het was een bedompte ruimte. En de enige manier hoe wij dat konden doen is door het radicaal open te breken en ook de constructie bloot te leggen. Ja, maar er moest ook nog een zaal bij, hè? De Multifesto. Hè? Ja, dat is misschien wel de makkelijkste ingreep geweest. Om die, eigenlijk wat de architectuur die bestond eigenlijk nu uit gebouwblokken. Die samengevoegd waren in een compositie. En we hebben gezegd, we gaan die nog eens reshuffelen. We zetten 1 volume bij. Dat stedenbouwkundig ook het gebouw ietsje meer kracht geeft.
En daarin plaatsen wij en de Multifesto en de dansruimte. En de dansruimte dan als met knipoog naar de stad, zodat gezien kan worden dat in het gebouw ook echt gebruik gemaakt wordt van de faciliteit. Straks heb jij een korte toespraak gehouden. Was een van de fijnste toespraken, want die was heel kort. En toen heb jij gezegd waar Bergijk eigenlijk onbekend was. Ja. Zou je dat nog eens een keer willen herhalen? Want dat vond ik heel interessant. Nou ja, Radio Bergijk. Ik ben nog eens mee in het land geweest, vroeger zakelijk. Radio Bergijk, die dacht dat het allemaal zeer serieuze kost was. Maar Radio Bergijk heeft Bergijk ook redelijk op elkaar gezet. We hebben natuurlijk een ploeg. Het oudste, een van de, het enigste industriële gebouw van industrieel erfgoed waar Gerrit Rietveld ooit gebouwd heeft. We hebben dit jaar voor de 13e keer het ploegfestival. Dus, Camping De Paal is al jaren de beste camping van Nederland door de ANWB-leden gekozen. Daar heb ik voor de flauwekul nog Bakkerij van Eeswijk bij gepakt. Meer als grapje zijnde. En zo ben ik aan die namen gekomen. En zo hebben wij Theater De Kattendans hebben wij, als belangrijkste ding voor de gemeente Bergijk in Nederland en België bekend te maken. Wat was de grootste uitdaging? Het gebouw dat eigenlijk bestond uit drie verschillende constructiemethodes. Omdat het destijds strak in het budget denk ik gebouwd is. Om daarin te gaan bouwen en toch iets te maken wat fris en ook kloppend aanvoelt. Dus we hebben tussendoor dingen gedaan zoals de plafonds. Die zien er niet perfect uit. Want we wisten we krijgen dit nooit glad gestreken. Dit gebouw blijft altijd een... je voelt dat er nog een verleden in zit. En dat vonden we eigenlijk ook wel een goede uitdaging, iets te maken wat meer tijdsgeest van vroeger ook nog in zich draagt. Nou even een ander antwoord dan moi, ben je tevreden? Ik was begin van de zomer zenuwachtig en nu ben ik tevreden. Ja, het is goed. Ja, het is, je merkt dat het goed uitpakt. Want tussendoor hebben wij wat stappen gewaagd waar je denkt van zijn we niet te ver gegaan? Maar dat is denk ik toch goed uitgepakt. De Kattendans, inderdaad. Een tevreden directeur, kan ik wel zeggen. Dat denk ik ook. En wij willen ook nog even zeggen proficiat. Want jij bent toch een beetje de man hier, hè? Die dat allemaal moet gaan doen. Nou, kijk, we hebben natuurlijk ontzettend lang uitgekeken naar de heropening. Eerst corona, toen nog eens een keer een jaar dicht in verband met de verbouwing. Maar als je nu rondom je heen kijkt, is het toch fantastisch geworden, hè? Alles straalt een bovengemiddelde kwaliteit uit. Ik ben ontzettend trots op. Het lijkt me heel erg lastig om die juiste combinatie te vinden. 28 verenigingen komen hier. En die komen hier ook niet alleen maar om te vergaderen. En er is hier ook nog een heel professioneel gebeuren. Zeker. We hebben 100.000 bezoekers per jaar. Ongeveer 30.000 bezoekers komen op de professionele theaterprogrammering af. En de rest heeft te maken met het verenigingsleven. We hebben de kindervakantieweek, de harmonie die repeteert, de katholieke mond van de ouderen. En dat is eigenlijk een zegen, want dit gebouw leeft de hele dag. Er is hier heel de dag reuring. En dat houdt ons natuurlijk allemaal op de been met veel medewerkers en veel vrijwilligers. Moet u daar nou af en toe een extra zware bril voor opzetten? Toch nog eens even al die cijfertjes of zegt u nee, dat geloof ik helemaal. Nou, als er één goed met cijfers is, is het onze Stef. Dat is ook de wethouder Financiën. Heeft ook een financiële opleiding, dus dat is daar wel in goede handen. 28 verenigingen. Ja, super hè? Ja. En we hebben er in Bergijk meer dan 200. Dus, en dat is wel, denk ik... Ook wel, Moeskops ook, iedereen. Hè? Wij zijn gewend om het hier samen te doen en in oplossingen te denken en niet in problemen. Ja, en dan heb je dus wat. En waar je helemaal trots op mag zijn, was wat die voorzitter straks vertelde. Hè? Waar Bergijk door bekend is. Hè? Ja, wij zijn bekend voor de Kattendans natuurlijk, al omstreden, hè? Omstreken, overal. Terwijl ik altijd dacht, dat is die camping en zo. Nee hoor, Kattendans. Bergijk is om zoveel dingen bekend in heel Nederland, dat weet iedereen toch? Wat wil jij ons nou nog vertellen, wat wij echt moeten weten? Ik zou zeggen, je moet echt weten dat iedereen hier moet zijn geweest. Wat je ook wil, iedereen heeft hier iets voor, waar hij kan naar gaan kijken. Theater, verenigingsleven, kom kijken, gezelligheid. Dus ik wil zeggen, je bent welkom.